grappig. Man. Hoe gaat het met jou? Jongen, supergoed Jij hè? hebt de tv gekeken? Ik wel ja. Ik niet man. Mijn tv, ik druk aan, boom, stok. Oh, Ik kon wel door het raam gooien, ik was boos man. jongen, welk merk heb je wel niet? Waar had ik ook alweer? Mitsubishi. Oh nee, dat is mijn auto, dat is mijn auto. Waar heb je? Sony. Niet normaal man. Jongen, jij moet Snorre TV hebben. Ik heb Snorre TV helemaal Echt? Snorre on demand, jongen. Oh, dat is nice. Jongen, Snorre on demand. Echt wel. Maar kijk, mijn probleem was, ik druk tv aan, ik druk op het knopje van een zender waar hij op is, Snorreland 5 en in één keer, boom, weg, plaats, vuur. Dus wat ik doe, ik pak die tv, loop naar boven, doe mijn raam open en gooi zo mijn tuin in. Echt, niet normaal man. Ik trip er echt helemaal stuk. Dus weet je wat ik toen deed? Ik ging het dak op, ik ging naar de buren, tikte zo'n raadje in. Ik ging daar tv kijken op mijn slaapkamer. Ja. En terwijl die mensen gewoon thuis waren. Oh. En ze hebben helemaal niks gemaakt. Gewerkt. En weet je wat ik daarna keek? Hollands, wat was het ook weer? The Voice of Snor. Op RTL Snor. Man. Man. Ik heb gehoord jullie verkopen snap. Echt Oh ja, wel. echt wel. Nieuwste collectie. Nieuwste collectie, jongen. 15 euro. Kies maar 5 wat. euro. 5 euro. Ja. En die kleine dan? 5 5 euro. euro. 2 euro. 5 euro. 5 Wij zeggen op 5 euro als 5 euro is 5 euro. Dank Oh, je, bedankt. dank je. Oh, we hebben hem bedrogen, jongen. Echt wel. Snor.com 20 cent. 20 cent. En wat vragen wij? 5 euro man. Jongen, niet normaal. wacht even, was het niet snorbol.com? Ja, dat was snorbol.com. Dat zeg ik toch ook? Oh, Ja, maar dat maakt niet uit. Hey, wat? Zijn dat jouw prijzen? ja. Echt nice, dat weet man. ik helemaal niet. Waar heb je die allemaal weg man? Oh ja, ik had met Snorre Got Talent gedaan. Nice. Ja jongen, daar heb ik een keer gewonnen. Oh wacht, over dat bedrieg hoor. De volgende keer, als hij weer komt, 50 euro elke snor. En we zeggen gewoon dat er een betere collectie binnen is gekomen. Ja jongen, Echt veel wat? duurder natuurlijk. Ja echt, terwijl het gewoon een veel slechtere dat collectie is. Snor Beyoncé hem ook draagt, jongen. Ja echt man, Jongen. dat is niet normaal. Zeker wel, jongen. Hé wacht, in Wij de worden verte, er rijk. komt iemand. Hey. Ja. Hé, daar ben je weer man. Ik ben blij met mijn snor. Nice. Ik wil een andere Nice. snor. Wacht. Ik wil mooier. Echt Hier waar? hebben we de nieuwste We collectie. hebben de nieuwste collectie, de nieuwste. Snor Beyoncé draagt zo. Kijk 50 dan, wie? euro. Snor Beyoncé. Van Snor Holland Got Talent. Ja, Ja, jongen. die. Die heb ik Ja. ook gezien man, die was goed. Die draagt Was deze het ook. niet deze? 50 euro man. 50 euro, man. 50 euro. 50 euro, man. Ja man, Doe normaal. 50 In de winkel. overgeheerst. Normaal in de winkel. Gewoon 130 euro jongen. En waar 50. Dat is goedkoop Snor man. Beyoncé, jongen. Iedereen met Snor Beyoncé. Denk naar Snor Beyoncé. 50